Juf Suzy, dat is onze docent bij niveau 2 helpende zorg en welzijn, kent Jan Dino en die heeft gevraagd of hij hier wilde komen vandaag voor een motivational speech. Nou, u was erbij, u heeft gehoord hoe hij de studenten heeft gemotiveerd om een stick to the plan was zijn verhaal. Maak een plan, weet wat je wil, zorg dat je ervoor gaat. Hou je aan je afspraken. Dat zijn allemaal dingen die wij ook heel belangrijk vinden. En geloof in jezelf. Hij heeft aangegeven dat hier op het eiland heel veel gebeurt, maar dat onze studenten zelf moeten zorgen dat zij er onderdeel van zijn. Zorg dat je niet alleen kijkt naar een ander, maar kijk vooral naar wat je zelf kunt doen. En wees spaarzaam en werk hard daarvoor. Dus ik was heel blij met zijn verhaal. Geweldig. Dit was specifiek bestemd alleen maar voor de mbo? Ja, dat komt omdat we die persoonlijke relatie hadden en we vonden het goed passen bij de start van ons nieuwe schooljaar. Hè? Bij mbo is het natuurlijk zo, dat heb ik van de week ook al verteld, dat je veel moet doen. Je moet en naar school en je moet in stage lopen. En dan is het van belang dat je weet dat je alles kunt bereiken als je er maar voor gaat. Die commitment naar de school toe is heel belangrijk. En daarom hebben we gezegd, wat fijn dat Jan Dino, die succes heeft, maar die ook altijd moet zorgen dat hij een plan heeft, onze studenten dat komt vertellen. Geweldig. Ondanks dat wij u niet veel kennen, niet lang kennen, maar u wil al de beste voor de mbo-leerlingen. Ja, zeker. Zeker. Ik bedoel, dat is wat het eiland verdient en dat is wat de studenten verdienen. Het allerbeste.